Het lijkt erop dat de 80ste editie van de Snitswieke de eerste editie worden zou zonder een actief VVV-kantoor. In maart ging de subsidiekraan dicht en moest het andere kantoor onder Merkstede ook definitief de douane sluiten. En dus wie er geen plak meer der toeristen te lanen koenen voor haar informatie en folders. Een heel soort mensen in Snits-design, nou dat kent toch net. Net als de toeristische haardstad van Zuidwest-Friesland, het geen VVV. Maar ja, zo weer dus wel. Hè. De politiek die draaide de subsidiekraan dicht en het komt natuurlijk een soort voor op het moment. Maar ja, dan houdt het verhaal wel op. Hè. Zonder geld kan je niet draaien en zo wie het hier ik. Maar helemaal zonder een desk en een fysiek informatiepunt ken het. Dat blijkt ik wel. Het is normaal niet om het zien horen. Ze komen nu al binnen en dus ben mensen op zoek naar informatie. En fysiek ik. Dat doen ze net iedereen via de iPhone of de tablet. En die wil ik even een praatje hebben, die wil een goed advies hebben van mensen die je wennen. Nou, dan werkt dat fantastisch. Binnen een paar weken weer een nijplak. Het Skipweertmuseum hier nog wat romte en daar kan de VVV in elk geval voor een gebruik van maken. De eerste weken weer direct al druk en dat zorgen ook voor extra drukte in het museum. Meestal niet eens voor de VVV kwam, roenen liek ook even het museum in. En andersom. Er zijn natuurlijk mensen die komen echt voor het museum. En als die uit het museum komen, dan daarna gaan ze met de VVV langs voor wat informatie over Snits en omjouwing. Dus Jim zorgt voor meer klandizie voor het museum en het museum zorgt voor meer klandizie bij hem. Ja, het vult elkaar geweldig aan eigenlijk. En dat hoopten we van tevoren, maar dat pakt ook heel goed uit. Nou, dit is een prachtige samenwerking. We hebben eigenlijk boven verwachting vrijwilligers. Dat is ook wel even een afwachting van post het al hier bij me komen. Dat gaat fantastisch. Nou, hier niet even het bezoeken of de gearworking trosset wordt.